Goedemorgen. Goedemorgen.
stok. Daarmee kun je een plaatsje reserveren. Op de boot. Oh, Ja. Ik heb er nog geen, dus wat ga je dit pakken? dat is dan nieuw, want ik ben hier een paar weken geleden geweest en... Ja, maar als het niet druk is, dan kijken ze niet naar. Maar als het heel druk is, Oké. dan stoppen ze niet op de boot. Ik krijg nooit eens uit. Als je een stok hebt, dan kan je niet in de stok. Nou, Dus neem je stok op. ik ga nu mijn camera uitzetten. Er staat allemaal... Echt waar? Nee, toch. ja, Het is wel privacy, hè? openbare weg, hè?